Vandaag hebben we een video over wat we allemaal hebben gedaan. We zijn naar de bioscoop geweest en we hebben ook, toen we naar de bioscoop gingen, hadden we een hele leuke film. Omdat we gingen naar een bioscoop, maar die bioscoop was niet voor alleen voor ons tweeën. En toen eerst gingen we naar de gamehall, daarna gingen we naar de film en daarna gingen we weer naar de gamehall. En toen gingen we eten. We gingen bij McDonald's eten. Gingen we nog een eitje eten bij McDonald's. Wat voor dag was het? Leuke dag met oma. Oma Kroyaka. Voor herhaling vatbaar? Ja. En wat heb je geleerd van de film? Van fouten kan je groeien en leren. Pardon me, Goed zo.